Het staat gewoon wat rustiger en we hier het betere waar van Nederland. We hadden zinnen nog aardig schoon. Ja, en joen en vannacht bewolkt, ruim, lichte ruim. Soms ruimt het even stevig. Temperaturen 8 of 9 graden en nog altijd een stevige wind, zuidwest-west. En die is krachtig onthut in het kust- en watergebied, matig verder op de provincie. Maar het is al je wat minder roezig als de aanroende nacht. En dan morgen, ik denk dat Sinterklaas het treft. Sinterklaas komt mooi droegwaars zodat nodig het bij u. En bij u ik de meeste zinnen van Nederland. En een temperatuur om het bij de 12 graden heen. Nou, dat moet er wij zien deze tijd van dier. De wind, matig ontkrachtig, komt nog altijd uit het west en zuidwest. Ja, en dan moet Sinterklaas de meid er wel even stevig verzetten. Terug naar je moordjoen en moordnacht. Ruin en nog eens een keer ruin. En snijn betekent daar maar betiden wie het waren, betiden ruin. Misschien letter op een snijn in het watergebied nog even een opklaring en het droege waar. Temperaturen al woon 13 graden. Wind matig ontkrachtig, zuid-zuidwest. Manje 10 graden. Misschien nog een buik, via flink wat zinnen. Tize en Waasje 8 of 9 graden. In de nachten staan 3 graden. Misschien wel wat frost aan de groen. Droeg waar, de zinnen er regelmatig bij. Ik nog een protte bewolking. Nou ja, dan wordt het droeg en stabieler. Maar meer oost-zuidoostenwind. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.